Van 20 locaties is dit het beste plak voor een nieuwe AZC in de Frieske Marn, zou die blikken naar onderzoek van de gemeente. BMW heeft dan ik geen twijfels meer. Dus de locatie is hem. Ja. En het jaren is het 4-4. Het aantal is het 400 mensen. En de discussie die het nou nog stiert te gebeuren, eerst die wordt achter Slettendwarren, na je weekend nog maar het hele dorp in alle Jip en Bier hiet, dat verhoort er niks om. Nee, terwijl of er moet buitengewoon zwaarwegende redenen komen die ik net bedenken kan en het college ik net. Gewoon omwennen zie een vrouw nog hoop dat ze de discussie wat kant liet komen, want een aantal mensen baalt van de plan. De impact is te groot, dus ja, daar hebben wij moeite mee. Want wat markeert er nog in het plak? Nou, de plek heeft een x-aantal nadelen. Dat is één, is het een zichtlocatie van Balk. Je komt Balk binnen en het eerste wat je bij wijze van spreken tegenkomt is een AZC vlak aan de weg. Zo is het gesitueerd. Dat is één. En het tweede is dus dat de impact op de burgerij is gigantisch groot. Als je denkt bij wijze van spreken zeg maar, aan de waardevermindering van onroerend goed. Maar net als in het dorp tinkt er saoer. Nou, ik denk dat de meningen heel erg verdeeld zijn. En dat wij vooral de mensen die er direct zien onwennen en die er dus kritisch naar zeggen. En dat is wel begrijpelijk vanuit hun eigen punt. De direct omwenners liet het er dan ik net bij zitten. Nou, de volgende stap is zeker geruchtelijke stappen wijzen om proberen dit zien te houden. In Ries wie er een protestantje in de komst van honderden vluchtelingen. Burgemeester Alberts is net benauwd dat de protesten er nog een keer verzwargen, dat ze weer een oorplakje ziekie matten. In Ries had het COA een deal met een ondernemer en kwam toe bij de gemeente. Nou leider een verzoek van het COA. De gemeente wil je serieus meedenken en wij hebben een locatieonderzoek gedaan. We hebben begonnen met 30, we hebben op Njochen een verdiepingsslag maken. Komt dus de locatie eruit als het meest gunstige.